أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. De vertaling van dit vers is als volgt. Nooit zult u vroomheid bereiken tenzij u uitgeeft van wat u lief hebt. En wat u ook uitgeeft, Allah weet het zeker. Het woord bir, vroomheid, verwijst naar een uitstekende en perfecte daad van deugd. En zoals Allah de Almachtige in de Heilige Koran stelt, kan men geen volmaakte deugd bereiken tenzij men offers brengt en kostbare bezittingen uitgeeft om de tevredenheid van Allah de Almachtige te verkrijgen. Een ware gelovige is dus iemand die blijft streven naar het welbehagen van Allah de Almachtige. En om die normen van deugd te verwerven, die hem dichter bij God de Almachtige brengen. In de Heilige Koran worden we aangespoord om de nabijheid van Allah de Almachtige te verkrijgen, bij talrijke gelegenheden en op verschillende manieren. Er zijn talrijke deugden uiteengezet, en om zijn rijkdom uit te geven voor de zaak van Allah de Almachtige, wordt ook als een deugd beschouwd. Ook in dit vers wordt geld uitgeven voor de zaak van God de Almachtige beschouwd als een belangrijke daad van grote deugd. Allah de Almachtige zegt dat wanneer je uitgeeft van de rijkdom die je lief hebt, of van uw waardevolle bezittingen in de zaak van God de Almachtige, dan wordt het als een grote deugd beschouwd. Er bestaat geen twijfel over dat Allah de Almachtige elke deugdzame daad die wordt gedaan om zijn welbehagen te verkrijgen, beloont. Maar omdat men van rijkdom houdt, daarom is hieraan speciale aandacht besteed. Daarom heeft Allah de Almachtige dit beschouwd als een van de hoogste normen van geloof, ware deugd en opoffering. Dat wil zeggen dat je datgene opoffert waar je van houdt. Zoals Allah de Almachtige heeft gezegd, is ware deugd dat je uitgeeft uit van datgene waar je van houdt in de zaak van Allah en het opofferen om zijn welbehagen te verkrijgen. De beloofde Messias, alayhi salatu wassalam, heeft hier bij vele gelegenheden uitgebreid op ingegaan. Op een gegeven moment zei hij: je moet rijkdom niet liefhebben. Dit is heel moeilijk, vooral in de huidige tijd. De beloofde Messias al-Islam vervolgt: je moet rijkdom niet liefhebben. Allah de Almachtige zegt: je zult nooit de vroomheid bereiken tenzij je uitgeeft van wat je lief hebt. Als we de omstandigheden van vandaag de dag zouden vergelijken met degenen uit de tijd van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam,
dan hebben we medelijden met de huidige omstandigheden, omdat er niets dierbaarder is dan iemands leven. En op dat moment, ten tijde van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, moest men zijn leven opofferen voor de zaak van Allah de Almachtige. De beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam zegt, net als jij hadden zij ook vrouwen en kinderen. Iedereen hecht waarde aan zijn leven. Ze bleven echter altijd gretig om een kans te vinden om offers te brengen voor de zaak van Allah de Almachtige. De beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam stelt verder, niemand kan beweren een deugdzame daad te hebben verricht door geld uit te geven aan iets waardeloos en nutteloos. De deur naar vroomheid is nauw. Bedenk dus dat niemand er binnen kan komen door nutteloze en waardeloze dingen uit te geven. Het duidelijk bevel is, je kunt nooit vroomheid bereiken totdat je uitgeeft van datgene waar je van houdt. Totdat je de dingen uitgeeft die je lief hebt en die je dierbaar zijn, kan je niet het stadium bereiken waarin je de ware geliefde van God bent. Als u niet bereid bent om lijden te verdragen en ware vroomheid te verwerven, hoe kun je verwachten dat je succesvol zult zijn? De beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam zegt, hebben de metgezellen deze rang bereikt zonder iets te doen? Kijk maar eens hoe je zelfs een wereldse positie kunt bereiken. Men moet zijn hulpbronnen en inspanningen uitputten. En zelfs dan geeft deze reputatie van een gewoon niveau niet eens echte vrede en voldoening. Hoe is het dan mogelijk dat de titel radiyallahu anhum, mogen Allah tevreden met hen zijn, die ware vrede en tevredenheid schenkt en een teken is van Gods welbehagen, zo gemakkelijk verkregen wordt? De beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam zegt, de waarheid is dat het niet mogelijk is om de tevredenheid van Allah te verkrijgen, wat een bron van waar geluk is, totdat men geen tijdelijke ontberingen draagt. Allah kan niet bedrogen worden. Gelukkig zijn zij die geen zorg dragen om pijn, om zijn welbehagen te bereiken. Want het is pas na tijdelijk lijden dat de gelovige het licht van eeuwige vreugde en eeuwige troost wordt geschonken. De beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam zegt vervolgens, in de wereld zien we dat mensen een immense liefde voor rijkdom hebben. Daarom staat er in boeken over de wetenschap van de interpretatie van dromen geschreven, dat als iemand in een droom ziet dat ze hun lever hebben verwijderd en aan iemand hebben gegeven, dit impliceert rijkdom. Daarom, om ware vroomheid en geloof te verkrijgen, verklaart Allah de Almachtige, nooit zult u vroomheid bereiken tenzij u uitgeeft van wat u lief hebt. Betekenis: je zult nooit ware vroomheid bereiken tenzij je uitgeeft wat je het meest lief hebt, omdat sympathie en goede behandeling jegens de schepping van God voor een groot deel afhangt van de besteding van rijkdom. Sympathie voor de mensheid en Gods schepping in het algemeen is het tweede aspect van geloof, zonder welke het geloof van een mens niet compleet en sterk kan zijn. Hoe kunnen mensen anderen voordeel geven zonder opofferingen te doen voor hen? Men moet offers brengen om nuttig te zijn. Opoffering is noodzakelijk om anderen te helpen en hun sympathie te tonen. Het is precies deze leer over opoffering die in het volgende vers wordt gegeven. Nooit zult u ware vroomheid bereiken, tenzij je uitgeeft wat je het meest lief hebt. Daarom is het uitgeven van rijkdommen voor de zaak van Allah de Almachtige ook een criterium en maatstaf, waarmee de goede aard en rechtvaardigheid van een individu beoordeeld kan worden. In het geval van Abu Bakr, radiyallahu anhu, de mate waarin zijn leven aan God was gewijd, was dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam een behoefte uitte en hij met alles wat hij bezat kwam. Hij bracht al zijn bezittingen mee uit zijn huis. Dan, terwijl hij advies gaf, zei de beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam, heb geen liefde voor rijkdom. Allah de Almachtige zegt, nooit zult u vroomheid bereiken tenzij u uitgeeft van wat u lief hebt. Nooit zult u vroomheid bereiken. Dat wil zeggen, ware en volmaakte vroomheid, tenzij je uitgeeft wat je het meest lief hebt. Zoals ik al eerder zei,
Bir is de vroomheid die van de hoogste graad en volmaakt is. Dit is dus het cruciale punt, dat de leden van de Ahmadiyya-gemeenschap vandaag de dag werkelijk hebben begrepen. En het is door het effect van deze training van de beloofde Messias al-Islam dat wij tot op de dag van vandaag getuigen zijn van deze standaard van opoffering. Dit is de standaard die de metgezellen hebben vastgelegd. Toen werd het gevestigd in de tijd van de beloofde Messias al-Islam door degenen die dicht bij hem woonden en door zijn metgezellen. Vervolgens zijn we tijdens elk tijdperk van Khilafat getuigen geweest van offers. En deze offers zijn vandaag de dag nog steeds zichtbaar. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam legde grote nadruk op financiële offers. En zijn metgezellen begrepen dit en handelden er volledig naar. In een overlevering wordt vermeld dat Hazrat ibn Mas'ud radiyallahu anhu overleverde dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: afgunst is alleen in 2 gevallen toegestaan. Een man aan wie Allah rijkdom schenkt en die het uitgeeft op de weg van het geloof. En een man aan wie Allah inzicht, scherpzinnigheid, kennis en wijsheid schenkt, met behulp waarvan hij tussen mensen beslist en hen onderwijst. Dus het was om deze standaard te vestigen dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zijn metgezellen adviseerde en het werd inderdaad gevestigd. Het wordt vermeld in een overlevering van Hazrat Abu Mas'ud Ansari. Telkens wanneer de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ons opdroeg om aalmoezen te geven, gingen sommigen van ons naar de markt, deden wat arbeid en verdienden een inkomen van 1 mud graan. Mud is een meeteenheid die overeenkomt met een paar kilogram. Wat ze ook verdienden, ze gaven het aan liefdadigheid in aalmoezen. Hun verlangen was om deel te nemen aan het plan dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam had onderwezen en daaraan deel te nemen met alles wat zij verdienden. Het was niet zo dat ze aan iemand smeekten en eraan meededen. In plaats daarvan werkten ze hard en verdienden ze geld om te kunnen deelnemen. De verteller stelt dat de toestand van sommigen van hen tijdens hun offers zo slecht was dat Allah de Almachtige hen beloonde, waardoor ze toen 100.000 dirhams hadden. Ze zouden zware taken uitvoeren om aan liefdadigheid te schenken en kwamen vervolgens in het bezit van 100.000. Dit zijn de zegeningen van opoffering. Dit is het cruciale punt dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ons adviseerde om te aanvaarden. Dit is wat Allah de Almachtige ons in de heilige Koran aanspoort te doen. Namelijk, geef uit van datgene wat je dierbaar is op de weg van Allah. Het wordt ook genoemd in de overleveringen dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de metgezellen zou aanmoedigen om liefdadigheid te geven. En de metgezellen brachten alles mee wat ze in huis hadden en vormden stapels van verschillende voorwerpen. Daarom, voor de behoeften van de gemeenschap, zijn chanda, rijkdom en verschillende dingen nodig. Gemeenschappen van profeten hebben dit altijd begrepen en brachten alle offers die binnen hun mogelijkheden lagen. In de relatie tot de immense zegeningen die financiële offers met zich meebrengt, adviseerde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zijn schoonzuster Hazrat Asma in een geval: houd geen telling bij wanneer je op de weg van Allah uitgeeft, anders zal Allah ook teruggeven terwijl hij telt. Houd uw zakken niet gesloten en blijf niet gierig zitten, anders zullen ze gesloten worden gehouden. Hij stelde dat men openlijk binnen zijn vermogen moet uitgeven en op Allah moet vertrouwen. Ook hij zal blijven belonen. Bij een andere gelegenheid verklaarde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, zoals overgeleverd door Hazrat Abu Huraira: elke morgen komen er 2 engelen uit de hemel en één van hen zegt: O Allah, geef nog meer aan de vrijgevige persoon die op uw weg uitgeeft en breng degenen voort die in hun voetsporen treden. En de andere engel zegt: O Allah, vernietig de gierigaard en zijn rijkdom en bezittingen. Hoe dan ook, het zijn tegenwoordig de Ahmadis die dit punt begrijpen. Er zijn talloze voorbeelden en de geschiedenis van Ahmadiyyat staat er vol mee. Dit neemt met elke dag die voorbij gaat toe, wat betreft het belang van iemand die gul geeft op de weg van Allah. Iemand schreef: ik had maar een klein bedrag aan geld waarmee ik zaken ging doen.
Ik moest een paar belangrijke dingen kopen. Mijn omstandigheden waren behoorlijk moeilijk en ik wist niet of het mogelijk was om deze zaak voor te zetten of niet. Mijn vader zei tegen mij dat hoeveel geld ik ook had, het in chanda moest geven. En het moest opofferen op de weg van Allah de Almachtige. Daarom gaf ik het in chanda. En Allah de Almachtige heeft op zo'n manier voorzieningen verleend dat ik een bestelling heb ontvangen waardoor ik een bedrag kreeg dat vele malen hoger was dan wat ik voorheen had. Toen begon ik zaken te doen. En Allah de Almachtige heeft er zoveel zegeningen in gelegd dat ik ontelbare hoeveelheden rijkdom begon te ontvangen. Dus zelfs in deze tijd blijft Allah de Almachtige zulke tekenen tonen aan degenen die de beloofde Messias salam hebben aanvaard en zijn ware dienaren zijn, om hun geloof te versterken. Bij talrijke gelegenheden legde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam grote nadruk op het brengen van financiële offers. Hazrat Hassan vertelde dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam in een hadith Qudsi zei: dit betekent dat hij dit van Allah de Almachtige hoorde en aldus verklaarde: Allah de Almachtige zegt: O zoon van Adam, leg uw schatten bij mij neer en wees in vrede. Er is ook geen angst dat vuur je zal raken, noch is er gevaar om te verdrinken in het water, of angst voor het stelen door een dief. Ik zal je de hele schat die aan mij is toevertrouwd schenken op de dag dat je hem het meest nodig hebt. Dit verwijst naar het leven nadat iemand sterft, wanneer de mens geen weet heeft van hoe hij behandeld zal worden, noch heeft hij kennis van zijn goede daden. Op dat moment zegt Allah de Almachtige: ik zal jullie de beloning voor jullie offers schenken, en hierdoor zul je de middelen tot vergeving ontvangen. Dit is als het ware de overeenkomst die Allah de Almachtige sluit met een gelovige. Op een plaats stelt de beloofde Messias salam: ik geloof echt dat gierigheid en geloof niet in hetzelfde hart kunnen samengaan. Iemand die met heel zijn hart in God de Almachtige gelooft, beschouwt zijn rijkdom niet als beperkt tot wat zich in zijn geldkist bevindt, maar hij beschouwt alle schatten van God de Almachtige als zijn eigendom. Gierigheid verlaat hem. Wat betekent dat gierigheid van hem verdwijnt, zoals de duisternis door het licht wordt verdreven. De beloofde Messias salam stelt verder: leden moeten de jamaat op alle mogelijke manieren dienen. Ook mag er geen sprake zijn van verwaarlozing bij het nakomen van financiële verplichtingen. Bedenk dat geen enkele beweging in deze wereld kan voortbestaan zonder financiële bijdragen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, profeet Mozes alaihi salam, profeet Jezus alaihi salam. In de tijd van elke profeet werd er geld ingezameld. Daarom moeten de leden van onze jamaat dit ook onthouden. Zelfs als mensen gedurende het jaar slechts 1 pessa zouden geven, kan er veel bereikt worden. Kijk in dit verband naar het geweldige voorbeeld van Hazrat Khalifatul Masih I radiyallahu anhu. Hoe hij de roep van de beloofde Messias salam beantwoordde en offers bracht om zijn missie te volbrengen. De beloofde Messias salam schreef over Hazrat Khalifatul Masih I: als ik het had toegestaan, zou hij alles wat hij bezat op dit pad hebben opgeofferd. En net zoals hij de rechten van zijn spirituele gezelschap heeft vervuld, zou hij de verschuldigde rechten van de fysieke plichten van het gezelschap hebben vervuld. En zou altijd in mijn gezelschap blijven. Toen schreef de beloofde Messias salam: ik zal enkele zinnen uit zijn brieven delen als bewijs. Hij schrijft, dat wil zeggen, Hazrat Khalifatul Masih de eerste schrijft aan de beloofde Messias salam: ik ben opgeofferd voor uw zaak. Wat ik heb is niet van mij, het is van u, uw heiligheid en spirituele gids. Ik geef nederig en met absolute eerlijkheid toe dat als mijn hele vermogen en eigendom wordt verbruikt in religieuze verspreiding, dan heb ik mijn uiteindelijke doel bereikt. Als de kopers van Brahine Ahmadiyya geagiteerd zijn over de vertraging in de publicatie van het boek, wat betekent dat als er een probleem is met het publiceren ervan, doordat er een tekort is aan kopers of omdat ze het bedrag niet betalen, laat mij dan deze onbeduidende dienst bewijzen door het volledige bedrag te betalen en om hen ook hun geld zelf terug te betalen en om u ook de inkomsten daaruit te geven. Hij zei dit met veel emotie tegen de beloofde Messias salam, dat dit een eer voor hem zou zijn en verklaarde in feite dat
Het is mijn wens om alle drukkosten van Brahim te dragen. Dit was de standaard van opoffering van Hazrat Khalifatul Masih I. Toen Hazrat Khalifatul Masih II radiyallahu anhu de regelingen van Waqf Jadid en Tahrik Jadid oprichtte, kwamen talloze arme mensen naar voren en begonnen kleine bijdragen geld aan te bieden als chanda. Sommigen brachten kippen mee, anderen eieren. En ze zouden zeggen, wij hebben alles wat wij hadden opgeofferd. En op dat moment gaf Hazrat Khalifatul Masih II, terwijl hij het voorbeeld van de opoffering van deze arme mensen noemde, ook het voorbeeld van enkele van de vroegere leden van de Jamaat. In dit verband gaf hij het voorbeeld van Hazrat Dr. Khalifa Rashiduddin Sahib radiyallahu anhu, wie de vader was van de eerste vrouw van Hazrat Khalifatul Masih II. Dat wil zeggen Hazrat Nasir radiyallahu anha. Hij was eveneens de grootvader van Hazrat Khalifatul Masih III rahimahullah ta'ala. Hazrat Muslih Maud radiyallahu anhu schrijft dat toen Hazrat Dr. Khalifa Rashiduddin Sahib hoorde van een vriend over de aanspraak van de beloofde Messias salam, merkte hij onmiddellijk op, degene die zo'n grote aanspraak kan doen, kan geen leugenaar zijn. Dat wil zeggen dat hij geen bewijs nodig had. Deze bewering was zo groot dat hij geen ander bewijs nodig had en aanvaarde dat hij inderdaad de beloofde Messias salam was. Hij legde snel de eed van trouw af van de beloofde Messias salam. Hij deed de bay'at. De beloofde Messias salam heeft zijn naam onder zijn 12 discipelen opgenomen en zijn financiële bijdragen waren zo groot dat de beloofde Messias salam hem een schriftelijke bevestiging gaf en had geschreven: je hebt zoveel financiële offers gebracht voor deze beweging dat je vanaf nu niets meer hoeft op te offeren. Niettemin bleef hij financiële offers brengen, maar de beloofde Messias salam had zijn genoegen op deze manier uitgedrukt. Hazrat Muslih Maud radiyallahu ta'ala anhu schrijft: ik herinner mij het tijdperk van de beloofde Messias salam, toen er een rechtszaak tegen hem werd aangespannen in Gurdaspur waarvoor hij geld nodig had. De beloofde Messias salam zond een oproep onder de leden van de gemeenschap dat de uitgaven toenamen. De Langarkhana bevond zich nu in Qadian en Gurdaspur. Vanwege de aanwezigheid van de beloofde Messias salam in Gurdaspur kwamen mensen hem daar ook bezoeken en er zou ook voedsel aan hen geserveerd worden. De beloofde Messias salam verklaarde dat naast dit er nog andere kosten verbonden zijn aan de lopende rechtszaken. Daarom moeten onze vrienden hun aandacht richten op het leveren van financiële bijdragen. Dat wil zeggen dat er financiële offers gebracht moeten worden om de toenemende last te dragen. Wanneer deze oproep van de beloofde Messias salam Dr. Sahib bereikte, het gebeurde zo dat op dezelfde dag Dr. Sahib zijn salaris van ongeveer 450 rupees ontving, wat in die tijd een aanzienlijk bedrag was. En hij zond onmiddellijk het gehele bedrag naar de beloofde Messias salam. Een vriend van Dr. Sahib adviseerde dat hij wat geld aan de kant moet leggen om te gebruiken voor zijn eigen huishoudelijke behoeften. Dr. Sahib antwoordde: als de Messias van God schrijft dat er een behoefte is aan het dienen van het geloof, waarvoor kan ik het geld dan nog meer gebruiken? Het punt is dat Dr. Sahib zo gepassioneerd was om financiële offers te brengen omwille van het geloof, dat de beloofde Messias salam de behoefte voelde om hem te stoppen en te zeggen dat u nu geen verdere financiële offers meer hoeft te brengen. Dit waren dus de schitterende voorbeelden getoond door de metgezellen van de beloofde Messias salam. Dergelijke voorbeelden zien we ook in de tijd van elke kalif. Ik zal nog een paar voorvallen delen uit het leven van de beloofde Messias salam. Hazrat Sufi Nabi Bakhsh Muhajir Qadian Sahib radiyallahu ta'ala anhu zegt: toen ik aankwam bij de jaarlijkse bijeenkomst Jalsa Salana en verzocht om iets in het geheim tegen de beloofde Messias salam te zeggen, gaf de beloofde Messias salam mij toestemming om binnen te komen. Het gebeurde zo dat de ingang waardoor ik binnenkwam open bleef en dus volgden sommigen mij ook naar binnen. Ik zei tegen de beloofde Messias salam dat mijn vader klaagt, dat hij ervoor zorgde dat ik een uitstekende hogere opleiding kreeg en ik hen toch niet help sinds dat ik een baan heb. Zijn vader klaagde dat hij, ondanks dat hij een goede opleiding had genoten, hij hen niet financieel hielp. Ik zei tegen de beloofde Messias salam dat mijn vader zegt dat ik ze niet help, ondanks dat hij mij een goede opleiding heeft gegeven. En mijn vrouw zegt ook dingen als: wat een goede Ahmadi je bent geworden, omdat hij al mijn juwelen voor deze zaak heeft weggegeven.
Hij geeft alles wat we hebben weg in Janda. Misschien om de huishoudelijke uitgaven te dekken, zouden ze de sieraden verkopen. Of ze klaagden dat ze de sieraden misschien ooit zouden moeten verkopen, in geval van een specifieke behoefte. Hij zei tegen de beloofde Messias al-Islam: mijn vader en mijn vrouw klagen allebei. Toen zei hij tegen de beloofde Messias al-Islam: maar nu ik hier in Qadian ben gekomen, zie ik dat voor het doel van deze missie er vurige aanhangers zijn, die er duizenden roepies voor opofferen. Bid voor mij dat Allah de Almachtige mijn inkomen verdubbelt of verdrievoudigt, zodat ook ik u kan dienen. Nadat hij de klachten van zijn familieleden had overgebracht, ging hij verder door te zeggen aan de beloofde Messias al-Islam dat, als ik de schitterende voorbeelden zie van de offers van andere mensen, verlangt mijn hart ernaar om nog meer te geven dan dit. Hierna bracht de Almachtige God de middelen tot stand, waardoor hij een nieuwe baan kreeg met een hoger salaris in een ander land. Hierdoor kon hij helpen met financiële bijdragen en ook in de behoeften van zijn gezin voorzien. Die vrome zielen, als resultaat van het spirituele effect van de beloofde Messias al-Islam, brachten in zijn tijd, die tevens een tijd van materialisme was, veel offers. En vandaag de dag, in een tijd waarin het materialisme nog meer de boventoon voert dan voorheen, zien we hier nog steeds voorbeelden van. Mensen blijven uitgeven op de weg van God. Voorbeelden van de manier waarop de armen vroeger offers brachten, zien we ook vandaag de dag nog. Soms sturen de mensen uit Afrika mij hun verhalen, maar daarvoor, namelijk voor het vermelden ervan, wil ik eerst een paar voorbeelden geven van mensen die over weinig middelen beschikten in de tijd van de beloofde Messias al-Islam. Hazrat Qazi Kamaruddin Sahib radiyallahu anhu vermeldt een incident over Sain Diwan Shah Sahib. Hij zegt dat ik hem zou vragen: Sain Sahib, is er een speciale reden dat je naar Qadian gaat? Hij bezocht Qadian regelmatig, en omdat Sain Sahib onderweg langs het dorp van Qazi Sahib zou komen, zou hij de nacht in zijn dorp doorbrengen. Qazi Sahib legt uit dat Sain Diwan Shah Sahib een inwoner van Narowal was en te voet naar Qadian reisde. Dit was een reis van vele kilometers die hij ondernam van Narowal naar Qadian. Hij legt uit dat zelfs als je een kortere weg gebruikt, het nog steeds een reis is van ongeveer 160 kilometer, die hij vroeger te voet aflegde. Hij legde uit dat ik Sain Sahib had gevraagd: is er een bepaalde reden dat u deze reis herhaaldelijk maakt? Of is het alleen maar zodat je de beloofde Messias al-Islam kunt ontmoeten? Sain Sahib antwoordde: kijk, ik ben een arme man. Eén reden is zeker een diep verlangen om de beloofde Messias al-Islam te ontmoeten. De tweede reden is dat ik arm ben en geen financiële bijdragen van honderdduizenden roepies kan leveren, zoals de rijken doen. Dus ik ga daarheen om de bedden van de gasten op te maken als mijn bijdrage. Dat betekent dat hij in plaats van de financiële bijdragen de bedden gratis zou opmaken als een dienst, en op deze manier de schuld die ik met me meedraag weg te nemen, als gevolg van het financieel niet kunnen bijdragen. Het opmaken van de bedden geeft mij troost. Dus ik maak de bedden in de langarkhana en vind troost in het feit dat dit mijn financiële bijdrage is. Dit was de geest die er destijds onder de armen heerste. Zelfs vandaag de dag zien we hoe Allah de Almachtige deze geest in de mensen heeft gelegd. Mensen uit verre landen waar Ahmadiyyat pas een paar jaar geleden werd geïntroduceerd, hebben de islam aanvaard en zich aangesloten bij de Ahmadiyya-gemeenschap. We zijn getuigen van opmerkelijke uitingen van hun bereidheid om financiële offers te brengen. We zien bij hen dezelfde passie die 1400 jaar geleden bestond. Wij zien in hen dezelfde geest die in die mensen was, wiens voorbeelden door de beloofde Messias al-Islam in zijn tijd werden gegeven. En dit is de geest die vandaag de dag in de Ahmadiyya-gemeenschap naar voren is gekomen, vanwege de vernieuwing van het geloof na het aanvaarden van de beloofde Messias ﷺ. De missionaris van de Marshall-eilanden schreef: Ladri Isaac Sahiba is een toegewijd lid die onvermoeibaar werkt voor de langar, voor de gemeenschapskeuken van de gemeenschap.
Ze komt dagelijks om te serveren en te koken, waar 2 keer per dag maaltijden worden bereid. Maar wanneer ze haar salaris ontvangt, is haar eerste prioriteit om financiële offers te brengen. Namens zichzelf en haar 5 kleinkinderen. En haar bijdrage aan Waqf Jadid is de hoogste in de gemeenschap. De missionaris zegt, het zijn mensen wier huizen er heel sober uitzien, als je ze ziet. De gezegende woorden van de beloofde Messias al-Islam komen in gedachten. Een godvrezend mens kan ware welvaart vinden in een nederige hut, dat een werelds mens, verteerd door hebzucht, zelfs in een prachtig paleis niet kan vinden. Op dezelfde manier is er nog een andere dame, Lorraine Sahiba, ook van de Marshall-eilanden, die in de Langarkhana van de Jamaat werkt. De missionaris zegt, toen ik herinnerde aan de Waqf Jadid bijdragen, opmerkend dat het jaar ten einde liep en hun bijdragen lager waren dan het voorgaande jaar, kwam Lorraine Sahiba na het vrijdaggebed naar het kantoor en presenteerde haar Waqf Jadid bijdrage, zodat ze het betaaldoel van het voorgaande jaar kon halen of overtreffen. De missionaris uit Kazachstan, sprekend over de bijdragen van Ayaan Ibraev, zegt, Ayaan Ibraev Sahib vertelde me ooit, er was een tijd dat ik geen geld had om brood te kopen. Ik moest geld lenen voor eten en drinken. En mijn vrouw maakte zich zorgen over hoe we zouden overleven. Maar zelfs onder die omstandigheden begon ik mijn chanda te betalen. En zelfs nu nog is mijn principe dat ik, wanneer ik geld ontvang, eerst mijn chanda betaal. Allah de Almachtige heeft mij zo'n opmerkelijke gunst bewezen, dat wanneer ik mijn bijdrage betaal, Hij mij zegent met betere financiële middelen. Soms als mijn vrouw vraagt waar dit geld vandaan komt, vertel ik haar dat het een zegen is van het geven van chanda. Allah de Almachtige houdt geen lening vast. En Hij zegt, wanneer je rijkdom uitgeeft omwille van mij, zal ik je er nog meer van geven. En Allah vervult deze belofte. In de buurt van de stad Marwa in Kameroen is er een jamaat van de gemeenschap, waar een lid met de naam Mohammed Yusun Sahib zegt: ik was erg arm, ik werkte op boerderijen van mensen, maar nadat ik Ahmadi was geworden, begon ik chanda te geven. Door de zegeningen van chanda heeft Allah de Almachtige niet alleen mijn chanda geaccepteerd, maar Hij heeft mij zo gezegend dat ik nu mijn eigen boerderij bezit. Dit geeft mij voldoening dat Allah de Almachtige het heeft geaccepteerd, omdat Hij mij talloze malen heeft gezegend en mij het eigendomsrecht van een boerderij heeft verleend, die mij van arbeider tot eigenaar heeft verheven. Er is een arme jamaat van onze gemeenschap in Niger. Hun missionaris schreef over een Ahmadi, Lawali Sahib, die tijgernoten kweekt. Hij zegt: ik heb het niemand verteld, maar ik had in mijn hart de bedoeling om een tiende in chanda te geven. Na de teelt was er sprake van overvloedige regenval en de oogsten liepen het risico vernietigd te worden, omdat ze niet zoveel water nodig hebben. De oogsten van de buren waren beschadigd en leverden heel weinig op. Maar Allah de Almachtige heeft zo'n zegen in mijn oogst gelegd, terwijl anderen met grotere stukken land 5 of 6 zakken oogst kregen, heb ik 10 of zelfs 11 zakken van mijn velden gekregen. In zulke omstandigheden, wanneer de oogst mislukt, stijgen de prijzen ook en men kan goed verdienen op de markt. Maar hij gaf niet toe aan hebzucht. Hij had in zijn hart een belofte gedaan aan Allah de Almachtige, zonder het aan iemand te vertellen. En omwille van Allah was hij bereid om te offeren. Volgens zijn belofte gaf hij die 11e zak die hij van plan was aan de gemeenschap te geven als chanda. En de liefde voor rijkdom kreeg hem niet in zijn macht. Dit zijn de voorbeelden van mensen die in alle landen wonen, die offers brengen, die we vandaag de dag zien in de gemeenschap. In een jamaat genaamd Yorubawal in Gambia ontving de lokale voorzitter een bedrag dat hij in 2 verdeelde. 1 deel bewaarde hij voor chanda en het andere deel voor persoonlijk gebruik. Hij zegt: helaas is het geld voor persoonlijk gebruik verloren gegaan. Nu had hij alleen nog het chanda geld over dat hij had kunnen gebruiken.
Maar ondanks zijn behoefte gebruikte hij het chanda-geld niet voor persoonlijke uitgaven. De liefde voor rijkdom overmeesterde hem niet. En hij verzon geen excuses dat, aangezien het andere geld verloren was gegaan, hij de helft hiervan zou moeten gebruiken. Hij zei nee, het geld dat hij voor chanda opzij had gezet, zou als chanda worden uitbetaald. En dat deed hij. Allah de Almachtige heeft het zo gedaan dat na verloop van tijd hij het verloren geld terugvond en zijn behoefte was vervuld. In zulke omstandigheden, wanneer er behoefte is, zal de liefde voor rijkdom zeker toenemen. Maar mensen tonen buitengewone toewijding. Dat welke belofte zij ook aan Allah de Almachtige doen, zij deze moeten nakomen. Dan is er nog een ander incident, waarbij de behoefte aan geld en de liefde voor rijkdom de geest van opoffering niet kon overwinnen. In de regio Marawi in Niger is er een jamaat waar Ahmad Sani Sahib regelmatig bijdragen levert aan Waqf-e-Jadid. Dit jaar zijn de oogsten in de regio verwoest door overstromingen. Men dacht dat mensen niet veel zouden kunnen bijdragen, maar Sani Sahib zei dat hoewel de overvloedige regenval en overstromingen de oogsten hadden vernietigd, hij zijn bijdrage hierdoor niet zou verminderen. En hij gaf zelfs meer dan zijn eerdere bijdragen. Dan is er nog een ander verhaal waarin voorrang wordt gegeven aan het doen van financiële bijdragen, ondanks dat ze persoonlijke behoeften hebben. Er is een jamaat, Dipso, in Niger. Er viel daar weinig regen, wat een zeer negatief effect had op de oogsten. Er zijn plaatsen waar het te veel regent en gebieden waar het te weinig regent. Er zijn natuurrampen en de meerderheid van onze mensen en jamaats in Afrika woont in de dorpen. Bovendien is de politieke situatie in die landen momenteel erg slecht. Er is veel inflatie. En de plaatselijke missionaris zegt dat hij zich in dit licht grote zorgen maakte over het feit dat mensen niet genoeg geld hadden en hij vroeg zich af hoe zij een financiële bijdrage zouden leveren. Maar toen de mensen in het dorp werden geïnformeerd dat het Waqf-e-Jadid-jaar ten einde liep, stond daar een man met de naam Shafi Aingo Sahib op en zei: wij bieden elk jaar een financiële bijdrage en er is nooit een jaar geweest waarin Allah de Almachtige ons niet meer in ruil gaf. Dus Allah de Almachtige beloont ons door middel van de zegeningen van financiële bijdragen en we zijn economisch stabiel. Ondanks de moeilijke omstandigheden gaat het goed met ons en we zullen niet terugdeinzen. We zullen financiële bijdragen leveren. En dat deden ze ook. Dit is nog een voorbeeld dat ze niet overmand worden door de liefde voor rijkdom. Er is een lid uit Tanzania genaamd Ibrahim Sahib die zegt: toen ik leerde over de zegeningen van financiële bijdragen, reserveerde ik elke maand een bedrag voor financiële offers. Door de zegeningen ervan bleef mijn werk toenemen en Allah de Almachtige bleef mijn rijkdom vermeerderen. Hij zegt: eens moedigde de plaatselijke missionaris mij aan om financiële bijdragen te leveren en ik had wat geld gereserveerd voor wat werk dat moest gedaan worden. Hij had dat geld gereserveerd voor zijn bedrijf. Toen mij echter dit beroep werd gedaan, heb ik besloten om dat bedrag als financiële bijdrage te geven. De volgende dag belde ik de verkoper van wie ik de goederen ging kopen en ik vertelde hem dat ik geen geld meer had en dus zou ik de goederen niet van hem kunnen nemen, wat ik van plan was. Daarop vertelde hij mij dat het geen probleem was, omdat iemand al de helft van het bedrag had betaald voor de goederen die ik ging kopen en het resterende bedrag kon ik later betalen. Hij zegt: ik weet niet waar de helft van die betaling vandaan kwam of wie de betaling deed. En tot op de dag van vandaag heb ik niet kunnen begrijpen hoe het is gebeurd. En zo zijn er tijden dat Allah de Almachtige op zulke manieren hulp verleent, dat men zich dat niet eens realiseert. Er zijn ook mensen aan wie Allah de Almachtige een baan verleent als gevolg van hun financiële offers. Er is een jonge man die oorspronkelijk uit Tsjechië komt. Die vertelt hoe Allah de Almachtige hem de filosofie van financiële opoffering bijbrengt. Hij zegt: ik heb een nieuw spiritueel leven gekregen door financiële offers. Ik merk dat mijn medestudenten zich zorgen maken, terwijl ik juist heel rustig ben. Terwijl iedereen druk bezig is met het proberen te besparen van geld, heb ik door de genade van God de gewoonte ontwikkeld om alle rijkdom die in mijn bezit komt, op te offeren op de weg van God. Mijn vrienden zeggen dat dit nutteloos is. Maar God is mijn getuige dat mijn leven hiervan afhangt. Hij zegt: ik had moeite om een baan te vinden in mijn vakgebied. Door de genade van Allah, door de zegeningen van financiële bijdragen, was die moeilijkheid opgelost. Ik had geen plek om te wonen, maar Allah de Almachtige heeft het geregeld.
Hij zegt, vroeger waren mijn zakken altijd leeg, maar nu, door de genade van Allah de Almachtige, zijn mijn zakken altijd vol. Ik lever ook financiële bijdragen en dan vult Allah de Almachtige op de een of andere manier mijn zakken. De secretaris van Financiën van India schrijft, er is een lid wiens belofte voor de Waqf Jadid bijdrage 24.000 bedroeg. Er waren nog maar een paar dagen over en hij zei dat hij een deel van het bedrag had, maar hij had het geld nodig voor iets belangrijks. Ik vertelde hem dat het einde was van het Waqf Jadid jaar en dat hij kon beslissen of hij het beste vond om het bedrag aan te bieden of dat hij dat later zou doen. Hij zei dat hij zijn vertrouwen in Allah zou stellen en hij bood het geld aan als financiële bijdrage. De volgende dag belde hij mij op en zei dat hij een heel groot bedrag aan geld had voor zijn bedrijf dat ergens was vastgehouden en dat hij plotseling ontving. Hoewel het niet het volledige bedrag was, ontving hij 50.000. En degene die het restant verschuldigd was, beloofde dat hij het zeer binnenkort zou betalen. Kijk hoe Allah de Almachtige tegen deze persoon zei dat omdat hij de liefde voor rijkdom omwille van hem opgaf en de behoeften van de Jamaat probeerde te vervullen door zijn eigen persoonlijke behoeften op te geven, dat hij hem dan zou helpen. Zo verleent Allah de Almachtige hulp. Met de genade van Allah de Almachtige zijn de uitgaven van de Jamaat, zoals de beloofde Messias al-Islam zei, dat er nog nooit een profeet is geweest die geen financiële oproepen heeft gedaan om de organisatie van zijn gemeenschap draaiend te houden. En op deze manier, om het systeem van de gemeenschap te laten functioneren, moet de Ahmadiyya-gemeenschap ook financiële oproepen doen. Vanuit al onze missies over de hele wereld komen alleen Tahrik-e-Jadid en Waqf-e-Jadid naar het centrale hoofdkwartier. Al het overige wordt lokaal uitgegeven. De mensen die in Afrika wonen zijn echter niet erg welgesteld, ondanks dat zij financiële bijdragen leveren. Maar ze hebben veel uitgaven. Er zijn missiehuizen en moskeeën die operationeel zijn. Momenteel zijn er in Afrika 7.953 moskeeën gebouwd, terwijl er 306 in aanbouw zijn. Op dezelfde manier worden er elk jaar plannen gemaakt voor tientallen moskeeën. Er zijn 1860 missiehuizen operationeel. Sommige huren we, terwijl we andere bezitten. Er zijn 400 centrale missionarissen die daar werken. En er werken meer dan 2000 lokale missionarissen. Dan zijn er nog Qadian, Zuid-Amerikaanse landen en eilanden die door het hoofdkantoor worden gefinancierd, omdat ze niet al hun kosten kunnen dragen. De lopende uitgaven om de kosten van de missie te dekken zijn zeer hoog. Er zijn ook kosten verbonden aan de distributie van literatuur. Soms wordt er vanuit hier in het Verenigd Koninkrijk literatuur verzonden. Het grootste deel van die literatuur, afgezien van de grotere boeken, en zelfs sommige van de grotere boeken, worden gratis uitgedeeld. Kleinere literatuur is uiteraard gratis. Er wordt ook enige literatuur gepubliceerd. Allah de Almachtige blijft ons uit zijn genade schenken, zodat wij deze kosten kunnen dragen. Soms is het onbegrijpelijk hoe er zulke uitgebreide programma's en zoveel uitgaven zijn, terwijl het opgehaalde bedrag niet veel is. Als de bijdragen aan Tahrik-e-Jadid en Waqf-e-Jadid die naar het centrale hoofdkwartier komen worden gecombineerd, dan komt dat neer op ongeveer 30 tot 31 miljoen pond. Maar door de genade van Allah de Almachtige, alleen al de jaarlijkse subsidie die aan 106 landen wordt gegeven, komt ongeveer op hetzelfde bedrag uit. Dan zijn er nog de jamia's, die miljoenen kosten en waarvoor subsidies worden verstrekt. Er worden miljoenen uitgegeven aan MTA. Dan zijn er nog de kosten van het centrale hoofdkantoor. Allah de Almachtige voldoet aan deze kosten op een manier die niet te bevatten is. Soms ontstaat de gedachte dat de kosten misschien te hoog zijn geworden en vraagt men zich af hoe ze vervuld zullen worden. Maar door zijn genade blijft Allah de Almachtige deze uitgaven dekken en zorgt ervoor dat er nooit een tekort ontstaat. Dankzij de genade van Allah de Almachtige zijn deze missies operationeel en er wordt aan gewerkt. Allah de Almachtige vertelde de beloofde Messias al-Islam dat hij hem rijkdom zou schenken. En Allah de Almachtige schenkt inderdaad die rijkdom. Mogen Allah de Almachtige de Jamaat altijd in staat stellen om deze rijkdom op de juiste manier te gebruiken en op de juiste manier uit te geven. En dat er in dit opzicht nooit enige onregelmatigheid mag ontstaan. De beloofde Messias al-Islam zegt, het is voor u niet mogelijk om van rijkdom te houden en tegelijkertijd van God de Almachtige. Je kunt maar van één iemand houden. Gelukkig is hij die God lief heeft. Als iemand van jullie God lief heeft en geld uitgeeft voor zijn zaak, ik ben er zeker van dat hun rijkdom meer gezegend zal worden dan die van anderen. De reden hiervoor is dat rijkdom niet vanzelf wordt verworven. Het wordt veeleer verkregen door de wil van God. Zo zal degene die een deel van zijn vermogen terzijde stelt omwille van God, het zeker terugkrijgen.
Maar degene die van rijkdom houdt en zijn dienst in de zaak van God niet verleent zoals vereist, zal die rijkdom zeker verliezen. Geloof niet dat rijkdom door eigen inspanningen wordt verkregen. Integendeel, het komt van God de Verhevene. Geloof niet dat u een gunst verleent aan God de Almachtige en zijn uitverkorene door een deel van uw vermogen uit te geven of door een andere vorm van dienst te verlenen. Integendeel, het is zijn gunst aan u dat u op deze wijze kon dienen. Ik zeg werkelijk dat als jullie mij allemaal zouden verlaten en mij geen enkele dienst of hulp zouden verlenen, hij een ander volk zal opwekken dat bereid zal zijn hem te dienen. Laat het bekend zijn dat deze zaak vanuit de hemel is besloten, en welke diensten u ook aanbiedt, ze zullen in uw eigen voordeel zijn. Laat het niet zo zijn dat je arrogantie in je hart ontwikkelt en veronderstel dat u een financiële dienst of een andere vorm van dienstverlening verleent. Ik zeg je keer op keer dat God de Almachtige uw hulp niet in het minst nodig heeft. Integendeel, hij heeft u zijn genade geschonken door u de gelegenheid te geven om te dienen. Dit is dus de realisatie en de gedachte die de beloofde Messias ﷺ in de Jamaat heeft ingeprent. Bij de genade van Allah de Almachtige, zelfs na het verstrijken van 135 jaar, leeft deze geest voort in de harten van de leden van de Ahmadiyya-moslimgemeenschap, inclusief de jeugd en nieuwe bekeerlingen. Ze blijven offers brengen, zoals ik in sommige verslagen heb verteld, illustrerend hoe zij de essentie van deze geest hebben begrepen, dat Allah de Almachtige hun rijkdom zegent, en omwille van hem blijven ze bereid elk offer te brengen. Mogen Allah de Almachtige hun rijkdom en hun levens blijven zegenen. Tegelijkertijd zal ik nu een verslag presenteren over de bijdragen voor de Waqf-e-Jadid-regeling van dit jaar. Dit zal inzicht verschaffen in de omvang van de offers die de Jamaat heeft gebracht door de genade van Allah de Almachtige. Door de genade van Allah de Almachtige eindigde het 67e jaar van Waqf-e-Jadid op 31 december. En de totale financiële bijdrage van de wereldwijde Ahmadiyya-moslimgemeenschap bedroeg 13.608.000, ongeveer 14 miljoen pond. Dit is een stijging van 736.000 vergeleken met vorig jaar, alhamdulillah. Wat betreft de offers en de bijdragen staat het Verenigd Koninkrijk op de eerste plaats. Er is een zeer sterke concurrentie tussen het Verenigd Koninkrijk en Canada. Canada heeft zijn bijdragen ook aanzienlijk verhoogd, toch blijft het achter op het Verenigd Koninkrijk. Duitsland staat op de derde plaats, gevolgd door de Verenigde Staten, India, Australië, een Jamaat in het Midden-Oosten, Indonesië, een andere Jamaat in het Midden-Oosten en België. In termen van totale bijdragen in Afrika staat de Jamaat van Ghana op de eerste plaats, gevolgd door Mauritius. Burkina Faso staat op de derde plaats en ondanks de uitdagende omstandigheden daar blijven ze offers brengen. Er zijn nog steeds verschillende gebieden waarvoor geen rapporten zijn ontvangen vanwege communicatieproblemen. Hierna volgen Tanzania, Liberia, Gambia, Nigeria, Sierra Leone, Benin en Congo-Kinshasa. Volgens de ontvangen rapporten heeft het aantal personen dat zich heeft aangesloten bij het financiële systeem van Waqf-e-Jadid 1.551.000 bereikt. Ondanks de uitdagende omstandigheden is er een toename in het aantal bijdragers ten opzichte van vorig jaar, waaronder een opmerkelijke stijging onder de bevolking van Pakistan. Bovendien is er een toename geweest in de bijdragen van Nigeria, Cameroen, Sierra Leone, Gambia en Congo-Brazzaville. Onder de 10 grootste jamaats in het Verenigd Koninkrijk in termen van bijdrage staat Farnham op de eerste plaats, gevolgd door Worcester Park, Islamabad, Walsall, Aldershot South, Ash, Cheam South, Gillingham, Aldershot North en Ewell. In de top 5 regio's staat Islamabad op de eerste plaats, gevolgd door Baitul Futuh, Midlands, Fazl Moskee en Baitul Ihsan. De Daftar Atfal binnen Waqf-e-Jadid heeft een apart verslag.
Tot de top 10 van Jamaat zijn: Aldershot staat op de eerste plaats, gevolgd door Aldershot North, Farnham, Ash, Aldershot South, Borden, Cheam South, Islamabad, Roehampton Vale, Manchester North en Walsall. Onder de regio's in Canada in termen van bijdragen: Vaughan staat op de eerste plaats, gevolgd door Calgary, Peace Village, Vancouver, Toronto West, Brampton East en Toronto. Wat de top 10 van grootste jamaats in Canada betreft, staat Hamilton op de eerste plaats, gevolgd door Edmonton West, Hamilton Mountain, Milton West, Bet Rahman, Saskatoon, Durham West, Regina, Montreal West, Bethel Afiat, Saskatoon, Winnipeg, Airdrie, Lloydminster en Newfoundland. In de Daftar Atfal zijn de topregio's Vaughan, Toronto West, Vancouver, Peace Village, Calgary, Mississauga, Brampton East, Brampton West en Toronto. Onder de jamaats in de Daftar Atfal is het als volgt. Durham West staat op de eerste plaats, gevolgd door Hadiqa Ahmed, Bradford East, Montreal West, Milton East, Hamilton, Hamilton Mountain, Innisfil, Milton West en Windsor. De top 5 lokale regio's in Duitsland zijn Hamburg, gevolgd door Frankfurt, Wiesbaden, Groß-Gerau en Riedstad. De top 10 van de jamaats. De voorgenoemden waren Amarat, deze zijn jamaat. Rodgau, Nidda, Rodermark, Florisheim, Nieuwbied, Koblenz, Weingarten, Pinneberg, Berlin en Neus. De top 5 regio's voor Daftar Atfal in Duitsland. De eerste plaats in Wiesbaden, gevolgd door Hamburg, Essen, Zuidoost, Westfalen en Dietzenbach. In de top 10 van jamaats in de VS staat Maryland op de eerste plaats, gevolgd door Los Angeles, North Virginia, Silicon Valley, Seattle, Detroit, Chicago, Dallas, South Virginia, Houston. De top 10 jamaats voor Daftar Atfal zijn Seattle op de eerste plaats, gevolgd door Philadelphia, North Virginia, Georgia, Carolina, Chicago, Austin, Dallas, Oshkosh, Detroit en Maryland. Dankzij de genade van Allah blinkt de Pakistaanse gemeenschap ook uit in het brengen van offers. Op de eerste plaats staat Lahore, Rabwa staat op de tweede plaats en Karachi op de derde plaats. De posities van de districten in termen van verzameling bij volwassenen zijn als volgt. Islamabad stond op de eerste plaats, Sialkot op de tweede plaats, Faisalabad, Gujarat, Gujranwala, Sargodha, Umarkot, Multan, Hyderabad, Mirpur Khas. De top 10 jamaats zijn als volgt. Islamabad stond op de eerste plaats, gevolgd door Township Lahore, Daruzikr Lahore, Azizabad Karachi, Allama Iqbal Town Lahore, Samanabad Lahore, Baitul Fazl Faisalabad, Multan Town, Delegate Lahore en Gujranwala Town. De top 3 jamaats voor het Atfal zijn als volgt. Lahore staat op de eerste plaats, Rabwa op de tweede plaats en Karachi op de derde plaats. De districtposities van Daftar Atfal zijn als volgt. Islamabad staat op de eerste plaats, gevolgd door Sialkot, Narowal, Umarkot, Rawalpindi, Gujranwala, Mirpur Khas, Gujarat, Hyderabad en Sheikhupura. Er waren ook enkele andere majalis die buitengewone inspanningen leverden. De top 10 provincies in India zijn als volgt. Op de eerste plaats staat Kerala, gevolgd door Tamil Nadu, Jammu Kashmir, Karnataka, Telangana, Odisha, Punjab, West Bengalen, Maharashtra en Uttar Pradesh.
Voor de top 10 jamaats in India, in termen van collecties, is de eerste plaats Coimbatore, Qadian staat op de tweede plaats, daarna Hyderabad, Calicut, Manjari, Bangalore, Malaya Palayam, Calcutta, Kerang en Kerulai. De beste jamaats in Australië zijn Castle Hill, Melbourne Long Warren, Marsden Park, Melbourne Clyde, Logan East, Melbourne Berwick, Penrith, Perth, Adelaide en Adelaide West. Onder volwassenen zijn de jamaatposities in Australië als volgt: Castle Hill, Melbourne Long Warren, Marsden Park, Logan East, Melbourne Berwick, Melbourne Clyde, Penrith, Perth, Adelaide West en Blacktown. De stand onder het vaal is als volgt: Melbourne Long Warren, Perth, Plumpton, Adelaide South, Melbourne Clyde, Penrith, Melbourne West, Marsden Park, Brisbane Central en Melbourne Berwick. Mogen Allah de Almachtige de rijkdom en het nageslacht van allen die hebben bijgedragen rijkelijk zegenen. Bid ook dat het komende jaar, 2025, een jaar van zegeningen voor de jamaat zal zijn. Mogen Allah de Almachtige de jamaat beschermen tegen alle kwaad. Extremistische groeperingen en hun handlangers in Pakistan worden van tijd tot tijd woedend en gewelddadig vanwege hun verzet tegen de jamaat, en in sommige gevallen met de bescherming van de overheid plegen zij allerlei vormen van wreedheden. Begraafplaatsen zijn niet veilig en huizen ook niet. Mogen Allah de Almachtige de middelen verschaffen om deze onderdrukkers snel te grijpen, en mogen Hij de Ahmadis onder zijn bescherming houden. Zij hebben hun zinnen gezet op Rabwa, mogen Allah het veilig houden. Een tijdje geleden heb ik iedereen eraan herinnerd om hun aandacht te richten richting de roet en andere gebeden. Ahmadis in Pakistan zouden ze vooral moeten reciteren, en alle Ahmadis ter wereld. Bid ook voor de Ahmadis in Bangladesh, mogen Allah de Almachtige hen beschermen tegen het kwaad van extremisten. Ook in Syrië is er een nieuwe regering aan de macht gekomen. Mogen Allah de Ahmadis beschermen tegen elke vorm van onheil en hun veiligheid waarborgen. Er zijn ook andere landen, er zijn landen in Afrika. Mogen Allah de Almachtige Ahmadis onder zijn bescherming houden. Het is de plicht van elke Ahmadi om vurig hiervoor en voor hun eigen landen te bidden. Pakistanis die in het buitenland wonen, moeten voor Pakistan bidden. Bid voor de wereld in het algemeen en de situatie rondom de oorlog. Mogen Allah de Almachtige elke onschuldige en onderdrukte persoon beschermen van de schadelijke gevolgen ervan. Deze mensen vieren het nieuwe jaar met grote ijver, door vuurwerk. Maar ieder mens kijkt alleen naar zijn eigen geluk. Ze hebben geen medelijden met de pijn van anderen. Machtige naties blijven wreedheden begaan op zwakkere mensen en zwakkere naties. Mogen Allah de Almachtige in dit nieuwe jaar alle plannen van deze machtige naties vernietigen en mogen wij de eenheid van God overal ter wereld zien. Mogen Allah de Almachtige ons in staat stellen dit te bereiken. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله
ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر